Nu is ze aan het filmen, Michelle. Oh. Brigitte. Mama. Je slaat best wel op de kop. Kijk. En wat hebben 2 junkies uit de klas. Of in ieder geval 1 ervan. Ma. Tompiercing. Wist je dat niet? Zo. What the fuck? Wist je dat niet? Al heel lang. Ja, echt niet, jongen. Ah, Jij boy. zei gisteren nog. Oh, dat was een kut. En hoe lang heb je het al? Ben je nog nooit gezien? Nee? Hoe gaat het met Danny? Goed. Hou je nog een beetje? Ik hou heel veel van hem. Wie heeft de kutpak voor Louis laat liggen? De wat? Ik afblijf, mannen! Echt, hè? Nep, hè? Fake, hè? Misschien, hè? Misschien, hè? Wat is dit van Nick? En hopelijk zo.